esta Kiko, het is geen versículo Hij 24. zegt hier in vers 24. Esta que persona Christus ja crucificado en el pecador de na mes. Degenen die bij Jezus horen, die hebben de zondige natuur. Dus die homem pecador dignos, Die zondige natuur in ons. no? Esta no se crucifique. We hebben hem aan het kruis genageld. No? Desse filho está aqui. In deze zin, Esta e não tem poder mais. hij heeft geen macht meer over ons. Essa muita persona Christus ja crucificado en el pecador de na mes. Ze hebben hem al gekruisigd, vers 24. Natuur en begeerten afgerekend. Die zijn aan het kruis geslagen. De outra palavra, Andere woorden, esta homem pecador aí. die zondige man, die zondige natuur, Esta bot quebra com nem. je bent ermee afgebroken. Esta Je hebt ermee afgerekend. Cristo Jesus, Jezus, ora morreu em cruz aí. toen hij op het kruis Bot stiet, ame, bot esse nome, de crucificar homem aqui também. toen Homem pecador de mo. zei jij ook, je hebt die natuur, die zondige natuur, ook. Minokis pa Vandaag. tá Senhor de vida mas. Want ik wil niet dat die zondige natuur heer is in mijn Paulo diz, leven. nós temos que estar consciente Paulus zegt, we moeten van bewust zijn als christenen. que o homem pecador aí, Dat die zondige natuur ora crucificar. is genageld aan het kruis. Mas aí em Galatians 2:20, Daarom, in Galaten 2:20, vamos comigo na pena. Galatians 2:20. Vamos orar pelo em romano. So, é do humano suar, é algo espiritual como lugar. het is goed dat we zien Paulus dat er convertie. iets geestelijks is gebeurd toen we tot bekering zijn Versículo gekomen. 19, vamos Gênesis versículo 19, como versículo 19, até 21. 19 tot É de seguir, 21. pastor, a mim que estava na boa de lei, a morir para lei, para ser minha pipa para Deus. Minha queda crucificar junto com Cristo e já não a mim que viva mesmo mais, mas Cristo viva de mim. E vida como está viva agora, aqui tem curva aqui, me viva para meio de fé, de Deus, com mostrar meu seu amor e de graça subida para mim. Meu não está graça de Deus, pastor, se comenta de lei de Moisés, estava pondo com Deus abstami, ainda como justo, Cristo lo morreu em vano. 19 de 21 de início. Amen. Vers 19 tot 21. Wat is dat? Galaten 2. Nu leef ik niet meer voor de wet, maar voor God. Yes. Ik ben samen met Christus aan het kruis gestorven. Daarom leef ik zelf niet meer, maar Christus leeft in mij. Zolang ik nog in het lichaam ben, leef ik door het geloof in de Zoon van God. Hij hield zoveel van mij dat hij zijn leven voor mij heeft gegeven. Want God in zijn genade, wat God in zijn genade heeft gedaan, wil ik niet onderschatten. Want als wij het met God in orde konden maken, door de Joodse wet te houden, zou Christus voor niets gestorven zijn. Wat doe ik? Ik ben simpelmente. Het betekent hier simpelweg, Ele diz, Amém, ora crucificado. ik ben Ora diz, gekruisigd. Amém, Hij zegt, wanneer dat zegt van ik, está su eco. zijn ego, zijn ik-persoon. Wat gewoon ik. Ja, Wat ik wil. Hoe ik het, weet je, hoe ik het wil doen. Hoe komen we nemen? No? Ja. Na Holanda ta. in Nederland. Amém, Amanda. Ik maak de dienst uit. Ja toch? In China? Ja, in toch? Nederland? In Holanda? Amita. Meneer Amita Mire? Zoals ik het zie, Assim me está tu lugar. zo Tu moet het rent op is plaats. die aqui na Holanda. Hier- Qual é a Iedereen, Biba? iedereen bepaalt hoe die Is het leeft. bereid? Ja toch? Is het bereid? Ja. In China? Ja toch? Não é? Ando sim, você pensa. Nelo contrário, Als je dat tegenovergesteld is, hè, não? É todo vez. dan is die verkeerd. Paulo diz, Amém. Paulus zegt, Ora ik crucificar. ben Ik. gekruisigd. Mijn ik is gekruisigd. Ora crucificar. Deus vindo toch? Diz, ja, ele diz com, ele diz com. Prato, ele diz, minha quero crucificar com Cristo. E já não a mim está viva, pero está Cristo está viva dentro. Jezus leeft in mij. Welke vers is dat? 19 en 20. Oké. Nee, die duas partes. Minha quero crucificar junto com Cristo. Ik ben gekruisigd met Christus. Yes. Amen. 19. 19. Die vertaal. Por vertaal gewoon assim. Ja. Halleluja.
Denis, vertel voor me. Ik ben met de crucificatie Ik Christus. ben gekruisigd met Met Christus. Christus. Bon, dat is het. Nu leef ik niet meer voor de wet, maar voor God. Amen. Ik ben samen met Christus aan het kruis gestorven. Amen. Dus wat hier? Dus ik persoonlijk, Die ik persoon, Carlos Brun, Carlos dat Brun, is die, die zelf bepaalde onder erbij. waar hij naartoe gaat. Quem você como? Tem sexo. Met wie die seks doet. Quem é kort soreia? Met wie die vreemd gaat. Você como? Bisa meio gostar. Ik zeg zoals het is. Hoje de mundo está Toen raciando we gewoon. een wereld waren, deden we het Para que você gewoon. sabe estranho? Waarom kijken jullie me vreemd aan? Amen? Ah, mas dit is die. Ik bepaalde toen. En de verdade? Amen. Per awoki, Maar nu, mijn ik crucificado is Cristo Jesus. gekruisigd met Jezus. Su domínio, su poder, Zijn kracht, zijn ja, está klaar. is klaar. No? No? Este é domínio de Je. Wat diezelfde ouders Klaar. heeft bepaalde, No? Ik kan morrer. mijn ik is gestorven. Por Cristo morrer de cruz aí. Toen Jezus op het kruis is gestorven. Ah, mas você morre. Ik heb Die man is gekozen, Jesus. toen ik Jezus ja zei tegen Luister goed Jezus. naar mij. Waarom is hij? Zie je Jesus? Toen ik ja tegen Jezus zeg, kom in mijn Sabe leven. que pensa? Weet je wat je zegt? Se você pensa, Jesus, vida vida. Toen je zegt van Jezus, Tá kom in mijn leven. Aqui tá voltando cedo em vida. Red mij. En ik wil dat je Heer bent in mijn leven. Wat is het die aí? Als je die dag hebt, dat hebt gezegd. No? Wat is het die aí? Als je dat hebt gezegd die dag, Senhor, crucificar. Met de crucificado me ik. dan ben Vira je de picar. je zondeleven aan het kruisigen Cubo. met u. Me não quer mais. Ik wil het niet Me não quer meer. comer na vida mais. Ik wil niet dat het meer de overhand, dat Amen. het meer dat het gekruisig is. Você vai estar pensando. Dat ben je aan het zeggen dan. Você come nem? Toen je, ja, Wat komen de Senhor? Wat is Cristo? toen je de Heer Jezus hebt aangenomen, Wat komen de Senhor? heb je dat ook begrepen als zodanig. Se você não come nem. Als je dat niet begrepen Manda hebt, salvar. dan ben je niet gered. Aí não vai ter picar. Dan ben je nog steeds in je zonde. Ah, wat is die que me dá assim? Jij bent degene die bepaalt wat je doet. Amen? Amen. É verdade? Ora, sabe wat is dat? Dat zegt Paulus. No, ah, met de crucificar. Ik ben gekruisigd. No? Amen? Oké. Ando, não está ángel escriba. Ik leef niet meer, maar Jezus in mij. Se você escrever um caminho, Je kunt het ergens Romanos opschrijven. 7:1-6. Romeinen 7, Paulo 1 tot 6. durava a ideia Paulus geeft daar het idee para a vida nova voor het como era vida nieuwe bio. leven en hij vergelijkt dat Het is met dat. het oude leven. Mas, ora casa, Als je getrouwd bent como é? met de Of vrouw Mohammed. of met de man. Wat? Ja? Als je getrouwd bent met een man of een vrouw, Ja? no? Você tem compromisso com a mulher Dan heb je een afspraak ou com o homem. met die man of die Não é vrouw. verdade? Ja? Não é verdade? Ja. Mas estando na vida, Als je in het leven bent, amém? Você tem compromisso com a pessoa. dan heb je daarmee een afspraak. Não é verdade? Mas estando, se a pessoa está na vida, Als die persoon in het leven anda is vai cortar sua orelha, en je vreemd gaat met diegene, você comete pi, dan is dat Ka. zonde. não é verdade? Ok? O que está pensando? Wat zegt hij hier? Paulo diz, esta teneno, no? Ora para pensar sim a Jesus, Toen je ja tegen Jezus zei, ok? Vida em vida, kom in mijn leven, vou crucificar, no? E vida promete de picar. en je hebt die zondige leven aan het kruis Quando genageld, stel voor de primeiro casar, die het eerste vrouw voorstelt, of de eerste man, eerste man, ja, me não quer mais. die zegt van nee, die wil ik niet meer, die zondige Está leven, morto para mim, die is dood nu voor mij. no? Acaba com ele, Je bent er mee afgerekend. no? Anda ok, En nu, no? Porque casar outro, nu wil je een andere vrouw. no? Porque a relação está morto. Want die relatie met die oude is dood. Amen? Então, o homem quer é um novo aqui, Nu wil ik deze nieuwe, quanto Cristo Jesus. Jezus. Amen? Você volta me? Snap je wat ik bedoel? Snap je? Então você vê, no? Ora o mira Galen sei, Als je o die- dat ding relação com o Die dames ziet die je eens toen een relatie mee had. Você casar com o casar novo, Je bent getrouwd met je nieuwe man of vrouw. o corda se tu costa em Cuba, tá bata. Não é ça? En dan kunnen bepaalde herinneringen Hoe is je weer naam kwijt, die meneer? opkomen van toen je getrouwd was met die oude. É verdade? Ja toch? Amen. Doe me sabi no? Amen. Zeg maar niet van... Ok? Pero que te passa, senhor? Maar wat gebeurt er dan? Vamos te pensar. Paulus zegt, Sabe, weet, reconhecer, senhor, herken no? Que esta relação está dat morto. die relatie dood is.